Er is al wat nieuws zelfs. De nieuwe single is nog maar net uit, een weekje. En In jouw ogen staat geschreven, wederom geproduceerd door Emiel Hartkamp, Noren Sparidar. En hij gaat al heel erg lekker, moet ik zeggen. Daar ben ik enorm blij mee. Dat is eigenlijk een beetje een ode aan mijn vrouw. Want achter elke man staat er natuurlijk een goede vrouw. En daar had ik een heel goed gesprek over met Emiel Hartkamp. En 3-4 dagen later, toen rolde dat liedje uit de computer bij mij. Want toen had hij hem gestuurd. Ja, dat was een geweldig liedje. Dit is eigenlijk een voorloper voor het nieuwe album. Wat zo ongeveer tegen het einde van het jaar, november, december, uit gaat komen. En daar zullen weer 12 fantastische tracks op komen. Onder andere 1 covertje, maar dat ga ik nog niet verklappen. En de rest worden allemaal weer nieuwe singles geschreven door Emiel. Ja, wij zaten laatst in de auto en met elkaar natuurlijk onderweg naar een optreden. En toen kregen wij het over de vrouwen achter ons als mannen zijnde. En ja, dat is toch dat wordt dan altijd een heel leuk gesprek. Want we zijn natuurlijk ook nog wel eens ondeugend. En we doen nog wel eens verkeerde dingen en dan worden we weer teruggezet. Maar ook zakelijk gezien, als mijn vrouw niet op de markt staat, kan ik niet zingen. Zo moet je dat weer zien. En dan krijg je zo'n soort wisselwerking. En het ene verhaal vult het andere aan. Ook privé dingen natuurlijk. En achter elke grote man, of je nou visboer bent of zanger, staat altijd een goede en sterke vrouw. En daar is dit liedje eigenlijk voor geschreven. Natuurlijk een Bert Zwier soundje. Een beetje het soundje wat bij mij hoort en bij mij past. En ja, het is een heerlijke wals en het is geweldig. Ik heb het laatst ook weer gedaan op een groot podium en je ziet de hele meute gaat van links naar rechts. Nou, dat is voor mij het mooiste wat er is.